De liepen op een mar. Europa. Ja. Nou, Maar, we gaan nou wel gewoon zien door een rugkastje. ja, maar hier ben je lippen. Je lip. Oh, ik krijg een heel soort jongen. Ja? Ja. En mijn protters. Een heel soort onderwijs. Lippen komt toch net op het water? Nee, maar die vleenen, hè? Wil je de benzine op? Ja, Nee. de bezuiniging, hè? Dit bezuinigingen Ja. van de provincie? Ja. Ik heb nog geen wedstrijd wetten, hè? Ja, dan moet je de motor pas aan. Dan maakt het pas gewoon, hè? Om 12 uur. Ja, nee, heel kwaad. Het is hier prachtig. Hij heeft de mooiste plak van de hele markt. Nou, super toch? Hallo. Hallo. Hoe is het hier? Goed! Ja? Ja, Is het leuk op de boot? ja, hartstikke leuk op de boot. Maar kun je me naar het scootje zielen? Ja, ik wil heel goed zien, ja. Scootje zielen? Ja, ja. We zijn 2, 3 dagen hier al. Over de 3 dagen. Vrijdag gaan we weer terug naar